En je mooie meid, jongen. Het wie in 84, de lente wie prachtig, het Sintjes kinder strak. Ik zoek een blokje om, net te letten we waarom op het fietsje mijn gemak. Maar bij eerste mar, ja, daar rek ik in de war en de frammes die op wij. Ik zei het paard ben juster en het wordt al juster en ze zei, kom door maar mij. Ze ramde mij van de fiets, zij boeken mondje lieds. Kom door maar eens mee met mij. Ik had de iepels geer en misschien wel meer. De dij, die is nog lang net bij. Ze pakte mij toen beet, dat gauw me juist een neet en mijn strotsie dicht. Ik rek uit het dier toen in 84. Toen bloeide er wat prachtig in eerste mar. Een felle strijd, yo! Ja, je bent Witske? Daar ben we. Meesten, dit was het einde uit Gerkenskloosterstro. Het einde van dag het waarin waar voor ons tweelingdorp. Het was een indrukwekkende weekend, echt voor u al hier. We gaan hartstikke leuk werken met iedereen. Het dorp had volledig mee werken. Het was net altijd. Witske, succes, zo net. Ja, we hebben echt genoten. Het was een zeer indrukwekkende week. We willen alle mensen uit Gerkenskloosterstro heel erg bedanken voor de medewerking. De crew, de organisatie en het hele team van Omroep Friesland. Groot applaus, hier in de weg, Fappen. Tot ziens! Tot ziens! Tot ziens! Bye bye! Mijn Jocke dochter steen, een prachtige kleen. Op tv en in de krant. Er is ook een foto van die farm. En denk ik hoe ze het kan. Misschien is het wel Duitse land. Ja, de man. Ja, de man. Ja, de man. Ja. Het wie 84, de lente wie prachtig, het Sintjes kinder strak. Ik zoek een blokje om, net te letten we waarom op het fietsje mijn gemak. Maar bij eerste mar, ja, daar rek ik in de war en de frammes die op wij. Ik zei het paard ben juster en het wordt al juster en ze zei, kom door bij mij. Oké, nou hier nog een coupletje. Nou, vooruit. Met zulke dochter steen, een prachtige kleen. Op tv en in de krant. Er is ook een foto van die farm. En denk ik hoe het kan. Misschien is het wel dood, zo lang. Ja!